Den Haag groeit. Om mee te groeien met de tijd en om de stad bereikbaar te houden, moet Den Haag zich blijven vernieuwen. Hiervoor is onderhoud nodig. Het zal je vast niet ontgaan zijn, op veel plekken in Den Haag wordt hard gewerkt. Bruggen worden vernieuwd, in wijken worden extra parkeerplekken aangelegd, tramlijnen worden aangepast voor het openbaar vervoer van de toekomst en kilometers tegelfietspad wordt geasfalteerd. De gemeente neemt meerdere maatregelen om de hinder tijdens de werkzaamheden te beperken. Door veel noodzakelijke werkzaamheden te combineren, zal de overlast beperkt blijven. Zoals hier op de Loosduinse Kade. Hier worden de riolering, de verkeerslicht, het asfalt en de bestrating vervangen. Op deze manier hoeft de straat maar één keer open. De stad blijft bereikbaar door voor goede omleidingen te zorgen en de werkzaamheden niet tegelijk op de Centrumring uit te voeren. Wil je nou weten waar er op dit moment precies wordt gewerkt? Kijk dan op denhaag.nl/bereikbaarheid. Hier vind je een kaart met de geplande en de huidige werkzaamheden. Op denhaag.nl/slimnaardebinnenstad kun je gelijk zien hoe je het beste kunt rijden. En natuurlijk kun je voor alle actuele informatie ook terecht op het Facebook- en Twitter-account van de gemeente. Tot volgende week!